gewicht tijdens transport kan leiden tot zware boetes. En te veel gewicht in het veld heeft structuurschade tot gevolg. Dewa ontwikkelde daarom een RVS-tanker die opmerkelijk lichter is dan een vergelijkbare stalen tank. De eerste van deze tanks werden al uitgeleverd in 2021. We gingen er eentje van dichtbij bekijken. In vergelijking met een gewone stalen verzinkte tank is een tank in RVS tot 40% lichter. Dit komt omdat het gebruikte roestvast staal dunner is dan gewoon staal. Daarnaast is RVS steviger, lichter, slijtvast en heeft het een hoger afwerkingsniveau dan gewoon staal. De nieuwe RVS mengmestanks van Dewa bestaan met een inhoud van 16 tot 29 kubieke meter en in 2 of 3 assige uitvoering. Dankzij de gewichtswinst blijft een Tridem tank van 29 kubieke meter inhoud en zonder wielaandrijving binnen de wettelijke normen op gebied van gewicht. De RVS-tanks kunnen in vaste constructie op een Dewa-onderstel gebouwd worden of als opbouw op een wisselchassis in combinatie met bijvoorbeeld een silagebak. De Dewa-chassis zijn voorzien van een hydraulische ophanging en de gekende Dewa-starre assturing. Dankzij deze starre assturing kunnen de tanks ook in hondengang achter de trekker meerijden, een optie die dikwijls gevraagd wordt. Standaard zijn de tanks van Dewa uitgerust met een touchscreen-bediening. Daarnaast kunnen ze voorzien worden van de meest courante opties, zoals een zuigarm, volledig opendraaiend achterdeksel, wielaandrijving, een weegsysteem of een turbovuller-losser. Voor het vullen en lossen zijn alle types pompen mogelijk. De pompen worden hydraulisch aangedreven door middel van het loodsensingssysteem van de trekker. De nieuwe RVS mengmesttanks hebben een Europees gelijkvormigheidsattest en kunnen dus vrij verkocht worden in alle Europese lidstaten. Wil je meer weten over deze Dewa RVS mengmesttanks? Stel je vragen gerust in de comments. We zoeken met plezier een antwoord voor je. En vergeet zeker niet te abonneren op ons kanaal.